Mijn vrouw zei me niks meer, mijn baan zei me niks meer, mijn baan zei me niks meer. Ik weet het gevoel helemaal kwijt. Dan ben je van ja. Maar ja, dan doet ze weer een soort verdriet worden. Maar hij staat zelf net in de gaten. De IHT, Intensive Home Treatment, is een vrij nieuwe manier om hulp te bieden aan mensen die in crisis zitten. Insteek is dat het kwad en intensief is en dat mensen net opgenomen worden. Liekt het nou zo? Of ben er heel tijd meer verwarde personen? Meer mensen die het paard even volslaan kwijt binnen? Komt dat omdat wij hudder oordelen als maatschappij? Het zo vier mogelijk bij u zwaai houden willen? Feit is dat iemand op de fjouwer een psychische stoornis krijgt. En dan? Ik ben hier in Bolzert en ik zil op visite bij Rob. Het gongenskoft heel min met hem. En hij is een van de mensen die het geholpen is via Intensive Home Treatment. En ik ben wel benieuwd hoe het hem dat precies geholpen had. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi, Miranda Werkman. Rob Hendricks. Hoi. Kom je maar verder. Nou, graag. Hoi, Ja. goedemorgen. Hi, ik ben Anna. Hallo, Miranda. Twahoen. Viel het een beetje als een nije man? Of? Ja, zeker weten. Glimlacht meer. Hij helpt mij ook geregeld mee met... Rob en zijn vrouw Anna sjuggen waarom op een dregetiet. Het begint als Rob een zwiere hartoperatie krijgt. Of hij is daarna. Want hij rent vast op alle fronten. Eerst fysiek, want Rob mag graag intensief sporten. Hutrennen, marathons rennen, kickboksen. Dat won het meer. Nee. Want er is rest scheer aan in hart. Ja. Dus dan mis je eigenlijk een hele belangrijke uitlaatklep. Kan ik me zo indenken. Ja, die ben ik kwijt. Ja. En probeer je dat dan maar weer eens goed te krijgen. En zorgde dat ervoor dat je je heel tijd minder goed viel? Nou, je viel je minder. Je wilde wel volledig werken. Maar ja, je moet op chin rennen dan. De kist er eigenlijk net eens meer aan. De worst wel, maar je lichaam zei nee. Maar ja, de gies maar trouw en de gies maar trouw. En op lijst dan best helemaal op. Ja. En dan is het gebeurd. En dat het effect op hoe dat hier al Dan komt het op het geestelijke terug. En dan, ja, dan ben je mur. Dan was net meer vluchtzien, dan was niks meer. Was net vluchten, was niks. Je bent het leven ontlossen. Ja. Dan ben je van ja. Maar ja, dan doet ze weer een soort verdriet worden. Maar hij staat zelf net in de gaten. Mijn vrouw zei me niks meer, mijn baan zei me niks meer, mijn baan zei me niks meer. Ik weet het gevoel helemaal kwijt. Dat is het moment dat de huisarts de crisisdienst belt en die staan dezelfde dag bij Rob op de stoep. Ja, 20 december, flink hier. En wat had die zijn? Die woon weten wat ik dwang zou, hoe ik het dwang zou. Nou, dat heb ik al even verteld. Zo viel je, hè? Het weer minus. En toen heb ik een afspraak maken. Want mijn vrouw zei ik van, we gaan met de baan. Kris vieren. Nou, dus zei die manche me van, we gaan nou eerst samen met de baan Kris vieren. En daarna, de 27e, een intake inlauwen bij het IHT. Rob docht wat er tas zijn had. Een man, een wut. Na de kriesdagen wordt er 6 weken lang behandelen bij de IHT in Lauwert. Van 11 tot een uur of 2. En er is 2 keer pauze. Maar het is behoorlijk intensief. Ik had dat nooit verwachten, maar het heeft voor mij heel goed werken. Ze hebben me aan alle kanten gereedschappen genoemd. Werk mooi aan de slag goed. En in het begin hier ik er helemaal genoeg in. En ik weer afsluiten en op een gegeven moment weer klaar. Als je een klik krijgt, moet je therapeuten en de verpleegkundigen. En een goede psycholoog en een goede psychiater. En als die begeleiding heel goed is, dan red je het wel. Maar je moet er zelf. Een oor kent net doen van je. Het idee van IHT komt uit Engeland. Daar is een opbouw van bedden. IHT moet verzwaren dat mensen in haar eigen omgeving blijven kunnen, maar toch behandelen worden. Wat zijn dingen die thuis een beetje terugrennen kan. Een opname kan soms heel ingrijpend wezen.
Mensen hebben thuis soms ik een partner of bijen, een gezin. En dan is je weer vaak wel ik van, ja, wat kun je daar nog van behouden? En broeken. En er zit een, nou ja, wat ik zei, hele mooie therapieën tussen. En die brengen uiteindelijk een verhoring die ik in het begin net verwacht hier. Ik denk, dit redden ze net. Maar bij mij heeft ze het ik redden. Mooi. Dus super. Een bakje koffie. Ja, mensen hebben heel vaak het idee dat zij de enige zijn met hun problemen. Dat ze daar ook best wel eenzaam in zijn. Ja. Dat het heel bijzonder is als je je zo voelt. En dan kom je hier in een groep en dan merk je toch dat heel veel mensen daar tegenaan lopen. En dat er ook wel best wel dingen voor in te zetten zijn. Bijvoorbeeld als je het hebt over slapen, waar heel veel mensen tegenaan lopen. Dat ook het heel eenvoudig weer oppikken van een normaal dagritme. Dat je 's ochtends de deur uitgaat, dat je wat te doen hebt. En dat al kan helpen bij dat soort dingen. En mensen kunnen elkaar daar heel erg in steunen. Dank u. Kom je hier zitten? Vaak is er al een heel lang proces aan vooraf gegaan. Waarbij het niet lekker gaat op het werk of niet lekker gaat thuis. Of waarbij het heel moeilijk wordt om voor jezelf te gaan zorgen. En we proberen dan te kijken van wat heb je nodig om dat soort dingen weer op te gaan pakken. En wat heb je ook nodig om niet voortdurend bij je problemen stil te staan, maar ook te kijken naar wat kan er wel. En wat wil ik graag leren, wat wil ik misschien ontwikkelen, wat zijn mijn sterke kanten. Dat is ook iets waar we zoveel mogelijk aandacht aan proberen te geven. Want die zijn zo vaak ondergesneeuwd. Als je een tijd hebt dat alles moeilijk gaat en je krijgt vaak ook heel veel negatieve reacties uit je omgeving, dan is het best wel moeilijk om ook stil te staan van wat vind ik nou leuk en wat kan ik goed. En ook de vrijheid te voelen om je daarna op te gaan richten. Ja. Ik pak een steuner erbij, die staat voor mijn vrouw. Ik pak een volgende steun erbij, die staat voor mijn kinderen en kleinkinderen. Ik pak een andere steun erbij, die staat voor mijn honden. De stress van mijn werk. Daarna komt de emoties die ik nog moet verwerken vanuit Groningen. Maar onderin word ik steeds sterker. Ja, want als je het vergelijkt met het vorige plaatje, dan is het een hele grote verandering. Doordat je het voor je ziet, het echt neerzet, dan zie je ook van hé, hier heb ik gewoon een hele kwetsbare kant. Hier heb ik versteviging nodig. En dit zijn de dingen die op mij drukken, zoals bij Rob ook. Dat je ziet, hij plaatst zijn vrouw bewust als enige in het midden. En als je dat voor je ziet, dan zie je van god, dat is eigenlijk voor haar ook wel een hele zware last. En misschien moet ik daar ook iets aan doen. Misschien heeft dat wat extra nodig. Dat mijn vrouw dat ook kan blijven dragen, want die kant is er natuurlijk ook nog. En dan heb ik de fundering eigenlijk op dat moment wel redelijk compleet. Er wordt meer inzet op ambulante zorg en minder opnames. Een trede minder bedden in 2020 in vergelijking met 2008. Daar wordt gewoon wel steeds scherper en kritischer naar jongen van is er echt opname nodig? En vanuit welke gedachtegang? Want mensen denken vaak dat is een bezuiniging. Ja, dat is het misschien ik wel, maar het is juist heel mooi om de mensen thuis behandeling te kennen. Vaker zie je dan wel dat het herstel dan gauwer weer inzetten wordt. Ik denk ook wel dat die bezuiniging er is. Maar ja, ik zie zelf ook wel heel erg de andere kant. Dat het een enorm voordeel is als je in je eigen netwerk blijft. En als je meteen 's avonds ook leert om dan de hulp in te schakelen die je misschien in je eigen omgeving kan. En er is, ja, ook hier zeggen mensen wel eens van nou, goh, kan ik niet opgenomen worden, want dat geeft me rust. Dat is er natuurlijk ook. Maar we hebben ook wel de ervaring dat als mensen langer opgenomen zijn, dat die stap om dan thuis weer dingen op te gaan pakken, dat raakt ver weg. En dan moet je toch weer over nieuwe drempels. En als we dat kunnen voorkomen door mensen in hun eigen omgeving te laten blijven, dan denk ik dat dat een stap extra is die we kunnen doen. Op het moment dat je een dag in de IHT was binnen, dan heb je zoveel indrukken opdienen en je komt een wurg daarbij. Dat wil ik wel leuk, ja. En dan kom je thuis en dan kun je
Nou, probeer je een beetje te ontspannen. En dan gezellig met de vrouw. En dan best oren dat je zegt, dan moest ik er weer heen. Maar de list het achter die. Op het moment dat het er is, list het in los. En als zo intern wist, dan zit het continu. En dan wordt het losnetten, wordt volle moeilijker, denk ik. Want dan bloost in het gebouw. En het kost iedere keer weer hetzelfde tjen. En nu ben je het kwijt. En dat had ik heel goed werken bij mij. Rob is weer op weg om beter te worden. Hij is intussen gestart met een vervolgbehandeling. Maar ja, nou gaat het de goede kant op. Ja. En we gaan terug. Hij heeft glans in je. Ja, daarom, dat is het belangrijkste. Dat weer voort. En wat doe je nou om te ontspannen? Luisteren naar je meditatiemuziek. Zo. Heel belangrijk. Hoe werkt dat dan? Ja, dat zorgt voor een bepaalde ontspanning. Dat zijn bepaalde tonen die dan in het brein beïnvloeden. Golven, Ja. werk je heen, Ja. ja. En daar word ik rustig van. Daar word ik rustig van, ja. Heerlijk. Wauw. Ik ben heel dankbaar dat het zo rond is, ja. Want dan was hier een keer net meer rond. Hier het gesprekken net geweest. Ik net genieten kan van deze omgeving, dus ja, dan weer gebeurd. Bij mij is een dwangstoornis gediagnosticeerd en ik heb een hechtingsstoornis. En sinds kort ook de diagnose borderline.